Zo'n ten eerst zien het tal van huizen in Wienaam squorren. Eigeners wiezen de beschuldigende vinger naar de zout- en gaswinning in het gebied. Maar zulks bewijzen is dreig. Pensioneert diekenbouwkundige Reense Post is er zowat alle dagen mee dwaande. Of zo ik helemaal net een score uitbetalen krijg, dat kan me helemaal niks schelen. Het gaat mij om het gebied. Ik wil dat het gebied opwaardeert, dat de kwaliteit in het gebied hier, dat behouden wordt. En daar gaat het mij om. De actievierders zijn in afwachting van een rapport van een onafhankelijke commissie van ingenieurs die het kwartliental van gebouwen in het dorp bezocht ha. Eerlijk zijn binnen de verwachtings daarvan bij de inwoners net zo heeg. Noodpost, de cijfers van verschillende meetpunten in de omkrieten van Wienaam bestuderen had, worden zien zwargen alleen maar groter. Als het gedrag van de groen hier joggen, dan dat de invloed van de gas en de windput hier een soort windput en een gasput dat die hierbij kan komen. En dat versterkt zich door de daling hier. Het is in dit gebied is het op dit moment is het op dit punt wat hier achter me staat is 30,6 centimeter zakken. Waardoor in de periode. Want joh, dat cijfer, wat denk je dan? Extreem. Ik geloof dat de tijdgeest er nou wel hartstikke voor is dat het erom gaat dat de omgekeerde bewijslast komen moet. Dat de andere kant, degene die de mijnbouwvergunning had, maar bewijzen moet dat het er net voor komt. Dat zo voor burgers beter worden. Ik waarschuw ervoor dat de haas in Noorden staat en ze willen bouwen, ik dacht tussen de 3 en 4 kilometer. Nou, we zitten hier nagenoeg 4 kilometer. Ze moeten minstens 5 kilometer uit de kust als ze zout winnen willen in het wat. Als het net gebeurt, dan heeft dat consequenties voor de stad. Absoluut. De provincie Friesland had deze week een website openen dat mensen met skeer van gas- of zoutwinning haar melden kunnen. Een goed initiatief, maar Jacobi wil het breder loeken. Dit mogen we net meer willen. Van die ruïnering van onze dorpen en van onze bijen. De provincie had een hele zijdelinkse rol, dat is gewoon heel erg jammer. En dan blijkbaar moet het eerst heel raar, zoals in Grijns, of ze van dit kan ze niet langer.